Ey, ey, ey. Rippers wil my beef, ay. Rippers wil my beef. Maar ik eet die meat, ay. Ik eet die meat. Leo zoek my moves, ay. Leo zoek my moves. Ik is Mr. Miyagi. Ik is Mr. Miyagi. Ik is Mr. Miyagi. Ja, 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 ja. Iedereen in karate. Iedereen in karate. Iedereen in karate. Ja, ja. Ik is een vleesgemaakte nigga van die B-side. Kakakkers, G2 gang, ik wees vir hulle, dit is een real fight. Net soos Mike Tyson, bro, breek ek deur jou fucking team, ay. Rappers wil my beef, ay. Sluit op jou, my broer, hy is een mean try. Kiesa soek nog lean, ay. Sê my wie is Levi. Ik ken net zijn nieuwe, hij is een rich guy. Net soos wees, het is ek big dan op het daily. Wanneer is niemand in my nie. Alle wille, ek moet lose. Net soos Leo en sy broer. Maar ek is hier. Ik is Mr. Miyagi. Ik is Mr. Miyagi. Ik is Mr. Miyagi. Ik is Mr. Miyagi. Ik is warm als team, want ik stuk gelean. Movement motion hier in street, die popers daar no way. Wie wil samen beef, ook Fabrice in zijn hele team. Ik is mean, ik praat van vannacht. Soos Bones, dier jouw team. Zo bulletproof, jou en jouw team. Van Smug, het jouw weakness gezien. Leo denk die is een dream. Word wakker, wie is die? Klomp kakkers die. Hulle praat net dief, Smug is dan gekies voor die. Maak moves en je krijg je treat. Binnen Easterland zouden ze mee krijgen. Ja.